Nou, ik ben in Monaco, het op één na kleinste land ter wereld, na Vaticaanstad. En Monaco heeft een oppervlakte van 2 vierkante kilometer en er wonen 40.000 mensen. En dat maakt het op één na dichtstbevolkte land ter wereld, na Macau. En om hier te mogen wonen moet je minstens 5 ton op de bank hebben staan. En moet je naar een rekening in Monaco storten, dus het valt mee. Ik heb dat pas opgezocht. Maar ja, de huisprijzen, de grondprijs bedraagt die $35.000 per vierkante meter. Dus ja, om hier al een huis te kunnen kopen, moet je toch wel enkele miljoenen meenemen. Dus ja, dat is niet goedkoop. En om echt hier te kunnen wonen, zou je echt een minimaal bedrag tussen de 5 en 10 miljoen euro moeten hebben om hier een redelijk goed leven te kunnen leiden. Veel topsporters en artiesten staan hier ingeschreven en wonen hier ook. En dat heeft vooral te maken met het gunstige belastingklimaat. En Monaco is een belastingparadijs. En ja, dat trekt dus veel van dat soort mensen aan, hè, die jaarlijks over de wereld reizen. Denk bijvoorbeeld aan toptennissers of Formule 1 coureurs. Die vinden het dan prettig om hier te wonen. En het leven is hier niet slecht. Het is altijd lekker weer. Het is vandaag ook tussen de 25 en 30 graden. En de stranden zijn hier niet ver vandaan. Dus het leven is hier echt wel aangenaam. En het is ook echt een plek wat de nouveau riche aantrekt, hè, de nieuwe rijken. En dat zie je ook wel echt in het straatbeeld terug. Hè. En mensen die dus echt laten zien dat ze geld hebben. Nou, het meest iconische gebouw van Monaco ligt achter me, dat is het casino. En die werd in 1863 gebouwd. En dat gebeurde nadat Monaco onafhankelijk werd. En ze wilden dus zich op het toerisme gaan richten. En dan ook vooral op de wat rijkere toeristen. Nou, 2 jaar later kwam dus het hotel hierachter, Hotel de Paris, klaar. En toen in 1868 de spoorlijn af was, konden dus de toeristen ook naar Monaco komen om hun vakantie te vieren. En vooral dus hier in het casino hierachter het geld uit te geven. Dat was eigenlijk de bedoeling. En Monaco kreeg op die manier dus ook het imago van voor de rijke toeristen eigenlijk. En dus dat imago heeft het nog steeds. Maar je ziet nu tegenwoordig wel meer gewone toeristen. Dit is dan het standbeeld van prins Reinier III, die in 1949 de troon besteeg. En in 1956 met de Amerikaanse actrice Grace Kelly trouwde. Die prinses Gracia werd genoemd. Nou, zij verongelukte in 1982 toen ze een autorit aan het maken was met haar dochter, prinses Stephanie. En het verhaal is dat prinses Stephanie achter het stuur zat. En de toen pas 17-jarige prinses. En dat die toen het ongeluk heeft veroorzaakt. Een ander verhaal is dat ze onwel werd en dat ze vervolgens de ravijn in zijn gereden. En dat ze zo is omgekomen. Uiteindelijk een heel tragisch einde. En prins Reinier overleed zelf in 2005. En vervolgens nam prins Albert II de troon over. En is sindsdien de prins van Monaco. De Formule 1 race van Monaco is eigenlijk het belangrijkste sportevenement van het jaar, hè, voor de stad. En voor de stadstaat eigenlijk. Dus dat trekt echt tienduizenden toeristen. En een kaartje bemachtigen voor dit evenement is haast onmogelijk. Nou, dit is dan de jachthaven van Monaco, waar de meest luxe jachten liggen. En dus met heli-platform en al. En complete woningen. En gigantisch. En daar zitten dan de allerrijkste op. En daar varen ze lekker uit over de Middellandse Zee en genieten ze van een heerlijke vakantie. Sommigen die wonen hier gewoon echt permanent. En 1 keer per jaar wordt dus het Circus Festival van Monte Carlo gehouden. En dat wordt op eerste kerstdag in Nederland uitgezonden.
En dat vindt dus hier plaats in deze tent. Dus echt een hele mooie locatie in het park van Fontfiel. En dat is net iets buiten Monte Carlo. En daarachter heb je dan Monte Carlo, de stad. En dit is dan de buitenwijk, dus een iets rustigere buurt. En dit is meer echt het woongebied. Hier wonen ook de mensen. Dus ja, dit is het vanuit Monaco. Dus ik zie jullie de volgende keer.